staan nu in de keuken van de kazerne. We zijn nu klaar met koken, maar eigenlijk zijn we de hele dag bezig geweest. De hele ochtend met 200 plus maaltijden maken. Ik geloof vandaag zelfs bijna 300. Dat is gekomen omdat we hadden een Amerika-oefening lopen met onze operationele eenheid, de 32e Raiding Squadron, de alle mariniers die we hebben, de operationele eenheid. Alleen die oefening moest door de coronacrisis vroegtijdig gestopt worden. Die zijn teruggekomen en toen is in overleg met de GGD van Aruba is overleg dat zij in thuisquarantaine moeten gaan zitten. En daar zitten ze nog steeds. Alleen wij waren voorbereid op verder gaan met ons oefen- en jaarprogramma. Dus wij waren voorbereid op 150, 200 mariniers. Maar die waren er niet. En toen kwam vanuit het team van de marinierskazerne een ontzettend positief idee om die maaltijden te maken voor de bevolking van Aruba. De bevolking die nu echt heel zwaar getroffen wordt door deze crisis, misschien wel economische crisis inmiddels. En die hebben hier gewoon ongelooflijk last van. En helemaal de mensen die al normaliter niet zoveel verdienen. En dan zijn dat soort maaltijden heel erg welkom. Maar goed, wij kunnen heel goed koken, maar we hebben niet de logistiek om zomaar allemaal mensen eten te geven. Daar hebben we helemaal geen dagelijkse logistiek voor. Dus toen zijn wij gaan zoeken en wij kwamen uit bij de Centro Desarrollo, de Arubaanse overheidsinstantie die goede doelen en beneficiaries aan elkaar koppelt en coördineert. En die brachten ons naar de Fundación Panos Comunidad, de voedselbank van Aruba. En die reageerden meteen enthousiast. En die waren helemaal blij met ons en die hadden de logistiek en de know-how en de dagelijkse operations om die maaltijden te verstrekken aan mensen die ze al op hun lijst hadden staan. En wij konden die maaltijden prima maken. Dus nu zijn we vanaf afgelopen maandag tot en met zondag zijn we elke dag naar de Oranjestad locatie aan het rijden om die maaltijden aan de Fundación te geven. En een fantastisch initiatief. Ook de Fundación Panos Comunidad, de voedselbank, heeft het zwaar op dit moment. De donaties zijn minder aan het worden, ook door de crisis uiteraard. Maar mensen, alsjeblieft, steun die Fundación. Het is een fantastisch instrument. Het zijn geweldig enthousiaste vrijwilligers. De dames zijn echt fantastisch. Ze glimlachen de hele dag. En ze serveren al die mensen die zo afhankelijk zijn van die maaltijd die ze daar krijgen. Dus wij zijn ontzettend blij dat wij de Fundación mochten steunen. Hopelijk, wellicht dat we het nog een keer doen, maar in principe niet. Want aanstaande maandag dan komen de mariniers weer terug. Dan gaan we ons voorbereiden, gaan we ons richten op de steun die we gaan leveren aan de overheid van Aruba. Alle veiligheidspartners, politie, brandweer, alle veiligheidspartners in de regio. Dat doen we in het overleg met de rampenstaf van Aruba. En dan gaan we ons daarop richten, op de komende moeilijke tijd.